Je leeft maar heel kort, maar een enkele keer. En als je straks anders wilt, kun je niet meer. Mens, durf te leven. Kom eens. Waar is het nog veilig voor 2 Joodse zussen? Een complete familie die officieel niet eens mag bestaan. Soms zijn hier meer dan 25 mensen op bezoek. Persoonsbewijs? Dus ik geef het maar. Dat zou iedere doodgewone moeder doen, toch? We zijn knettergek. Maar wij zijn wel hele behoedzame gekken. Daar aan de overkant, daar woonde vroeger een vriendinnetje van mij. Samen met haar zusjes. Die waren ook leuk. Die zijn nu weg. Als er gevochten moet worden, moet er maar gevochten worden. Je kunt jezelf niet ontrouw zijn. Je kunt jezelf niet ontrouw zijn. We hebben gedaan wat we moesten doen, wat we konden doen. Niets meer, niets minder. Mens, durf te leven.